You serve one Je dient de een and reject the other. en wijst de ander af. You can only have one master. Je kunt alleen maar één God. Heer hebben. God Or money. of mammon. Economics. Economie. Simple. Het is simpel. And today, En vandaag God is laughing. lacht God. Why? Waarom? The other government is collapsing. Want de regeringen storten in. You have no money. Je hebt geen geld. You have no job. Je hebt geen You're geen losing baan. your house. Je verliest je huis. You are broke. Je bent blut. And God is, En God lacht. come back to me. Kom Says, terug naar come mij, back zegt to hij. me. Kom terug naar mij. Come back to me. Kom terug naar mij. Hallelujah. Halleluja. Come back to me today. Kom vandaag terug naar mij. That's why you are here. Daarom ben jij hier. Right now. Op dit moment. You are afraid. Je bent hier. Je bent bang. You have the Eurozone In de eurozone and the Kingdom Zone. en de koninkrijkszone. Recolonization. Herkolonisatie. Concepts. Het concept. Finally, Uiteindelijk. the Bible is not about religion. De Bijbel gaat niet over religie. It's about a country. Het gaat over een land. We read that last night, didn't we? We hebben dat gisteravond gelezen. Some of you saw it for the first time. Sommigen van jullie zagen dat voor de eerste keer. The Bible is about a country. De Bijbel gaat over een A land. country called heaven. Het land genoemd hemel. And earth is heaven's colony. En de aarde is de kolonie van de hemel. So why did God create earth? Waarom heeft God dan de aarde geschapen? Please write this down. Schrijf het alsjeblieft op. Heaven created earth. De hemel schiep de aarde. Secondly, Ten tweede, earth needs heaven to function. de aarde heeft de hemel nodig om te kunnen functioneren. You cannot live on earth without heaven. Je kunt niet op aarde leven zonder de hemel. And we keep trying to do it. En dat blijven we maar proberen. And so we have wars, Er zijn dus oorlogen, terrorism, terrorisme, religious conflict, religieuze conflicten, murder, moord, prostitution, prostitutie, incest, incest, corruption, corruptie destruction, en afleiding, AIDS. aids. We're trying to live without heaven. We proberen te leven zonder de hemel. Without heaven, earth has no purpose. Zonder de hemel heeft de aarde geen doel. Why? Waarom? Because heaven is the original country. Want de hemel is het originele land. Earth is just a colony. Want de aarde is slechts een kolonie. Heaven was created, earth was created to be the colony of heaven. De aarde was geschapen om een kolonie van de hemel te zijn. So heaven sustains earth. Dus de hemel ondersteunt de aarde. Can you say that Kun je out dat zeggen? loud? Heaven De hemel sustains ondersteunt earth. de aarde. Say it again. Zeg het opnieuw. Heaven De hemel sustains ondersteunt earth. aarde. So Jesus said, Dus Jezus without zei, me you can do nothing. zonder mij kun je niks doen. In me you live. In mij leef je. If you abide in me, Als je in mij blijft and my words, my laws abide in you, en mijn woorden en mijn wetten blijven in jou, you can ask anything you want. kun je alles vragen wat je wil. You shall receive it. En je zult zien. But you must remain in me, Maar je moet in mij blijven. attached. Verbonden. I need 4 more days. Ik heb 4 dagen nodig. Because I haven't started teaching yet. Ik ben nog niet eens begonnen met onderwijs. I'm just introducing concepts. Ik ben alleen maar het concept aan het introduceren.
There are two words you should never use in a kingdom. Er zijn 2 woorden die we nooit in een koninkrijk moeten gebruiken. Number 1, Nummer 1, independence. onafhankelijkheid. Number 2, Nummer 2, ownership. eigenaarschap. These 2 words will destroy a kingdom. Deze 2 woorden zullen een koninkrijk vernietigen. Independence Onafhankelijkheid. Let me give you the word in Hebrew. Laat me je het woord in Hebreeuws geven. It is the word rebellion. Het is het woord rebellie. Let me give you the word rebellion Laat me het woord in rebellie Hebrew. geven. You could go look it up. Zoek het op. In your Hebrew dictionary. In je woordenboek. Hebreeuwse woordenboek. The word rebellion Het woord rebellie in Hebrew in het Hebreeuws is sin. is zonde. That's the word. Dat is het woord. Sin. Zonde. In the Bible, In de Bijbel, the word sin het woord zonde does not mean to lie, betekent niet to liegen, steal, om te stelen, to commit adultery. om overspel te plegen. No. Helemaal niet. It simply means rebellion. Het betekent eenvoudig rebellie. And rebellion En rebellie is independence. is onafhankelijkheid. So when the Bible says Adam sinned, Als de Bijbel zegt Adam zondigde, it means Adam rebelled against the government of God. daar staat er eigenlijk dat Adam rebelleerde tegen de regering van God. Stealing, Stelen, adultery, overspel, fornication, onreinheid, immorality, immoraliteit. these are manifestations of rebellion. Dat zijn manifestaties van rebellie. You cannot obey the laws of God and sin. Je kunt niet de wetten van God gehoorzamen en zondigen. The Bible says, De Bijbel zegt, by one man, door 1 man sin entered the earth. kwam de zonde in de wereld. Not sins, Niet meervoud, sin, zonde, singular. enkelvoud. You must read the Bible very carefully, okay? Je moet de Bijbel heel goed lezen. By one man, sin, Door 1 man zonde, singular, enkelvoud, rebellion, rebellie, entered the earth. kwam de aarde binnen. Let me ask you a question. Laat me je een vraag stellen. If a prime minister, if a premier Als een premier decides to declare independence from a kingdom, een onafhankelijkheid verklaart van de koning and he is successful, en hij is succesvol, how many people become independent in that, hoeveel mensen worden dan island, in that onafhankelijk in colony? het land? How many? Hoeveel? All. Allemaal. So only one person has to declare independence, Er is dus and everybody becomes rebellious. Er is maar 1 persoon nodig om onafhankelijkheid By te one verklaren man, en allen worden sin rebels. entered the world, Door 1 man kwam zonde in and de sin wereld. was passed upon all of us. En de zonde is aan ons doorgegeven. You were born independent from God. Je bent geboren in onafhankelijkheid van God. You were born in sin. Je bent Singular. Sin. geboren in zonde, enkelvoud. The Bible says you were born in rebellion. Je bent geboren in rebellie. That's why we hate God. Daarom haten we Leave God. us alone, God. Laat ons alleen God. We want to be immoral. We willen immoreel So zijn. don't talk to us about your laws. We praten ons niet over jouw wetten. That's the problem in the Netherlands. Dat is het probleem in Nederland. Keep God away from our government. Hou God weg uit onze regering. Keep God out of our education. Hou God weg uit ons onderwijs. Keep God out of our marriages. Uit God uit onze Keep huwelijken. God out of our politics. Uit onze politiek. Church, go by yourself. Kerk, zoek het uit. Keep your faith to yourself. Hou je geloof bij jezelf. Keep your faith private.
Houd je geloof privé. Don't bother us. Dus val ons niet lastig. This is rebellion. Dit is rebellie. So the problem Dus het probleem of the Netherlands van Nederland is independence from the kingdom of heaven. is onafhankelijkheid van het koninkrijk van de hemel. And this is why En dat is waarom the devil is afraid of this message. is de duivel bang voor deze boodschap. Because if this country Want als dit land embraces the kingdom of heaven, het koninkrijk van de hemel omarmt, Satan will leave the Netherlands. zal Satan Nederland verlaten. Because you cannot serve two Want je masters. kunt niet twee heren dienen. Hallelujah. Halleluja. So this is God's big idea. Dus dit is het idee van God. Write it down. Schrijf het op. By the way, the most important thing in life is ideas. Het belangrijkste in het leven zijn ideeën. Write that down, please. Schrijf het alsjeblieft op. Ideas control the world. Ideeën voeren invloed uit op de wereld. Ze controleren de wereld. Write that down, please. Schrijf het op. You are your ideas. Je bent je ideeën. That's all you are. Dat is wat je bent. You are exactly your ideas. Je bent precies je idee. You are forgiven. Je bent vergeven. Now, what I'm saying is very important. Wat ik nu zeg is heel belangrijk. Nothing is as powerful as an idea. Niets is zo krachtig en machtig als een idee. Nothing. Niets. Ideas are more powerful than death. Ideeën hebben meer macht dan de dood. You can kill a man, Je kunt een mens doden, but you cannot kill his ideas. maar je kunt niet zijn ideeën doden. This is why Dat is waarom Bin Laden is not dead. is Bin Laden niet overleden. You cannot shoot an idea. Je kunt een idee niet doodschieten. The world is ruled by dead men. De wereld wordt geregeerd door dode mensen. You think you are sophisticated. Je denkt dat je opgeleid bent I laugh at Europe. en je lacht over Europa. Europe think they are intelligent. Je denkt dat je intelligent You bent. are ruled by dead men. Je wordt geregeerd door dode mensen. You know, we are so proud. We zijn zo trots. We are a liberal society. We zijn een liberale samenleving. We are humanists. Wij zijn humanisten. We don't believe in religion. Wij geloven We niet are in religie. humanists. We zijn We are humanisten. modern. We zijn modern. We are progressive. We zijn progressief. Do you know when humanism was created? Weet je wanneer het humanisme By geschapen the is? Egyptians. Door de Egyptenaren. You are an old idea. Dat is een oud idee. The Egyptians worship man. De Egyptenaren aanbaden de mens. And that's what humanism is. En dat is wat humanisme is. So, you don't impress me. Je maakt geen indruk op mij. You're as old as Pharaoh. Je bent zo oud als Farao. There are no new ideas on earth. Er zijn geen nieuwe ideeën op aarde. The Constitution says De grondwet zegt, there's nothing new on earth. er is niets nieuws op aarde. So let no one impress you. Laat niemand dus indruk op je Oh, maken. Brother Myles, we believe in evolution, you know, evolution. We geloven in alles. It's as old as the Canaanites. Het is zo oud als de Kanaanieten. 5,000 years old. 5000 jaar oud. Let no university impress you about evolution. Laat geen enkele Darwin is universiteit... as old as the Canaanites. Darwin is zo oud als de Kanaanieten. Read your history.
Lees je geschiedenis. We are so impressed by these fools who are intelligent. Ze zijn zo onder de indruk van die dwazen die zogenaamd intelligent zijn. Ideas. Ideeën. Well, you know, we are not we're not dictators, you know. We zijn geen dictators, weet je. We are not socialists. We zijn geen We're not socialisten. communists, you know. We zijn geen communisten. We are civilized. We zijn beschaafd. We are democracies. We zijn democratieën. Democracy was invented by Greece. De democratieën zijn uitgevonden door Plato, de Grieken. Kratos, Aristoteles Socrates invented democracy. hebben de democratie And uitgevonden. guess what's the number one country failing today? En wat is het eerste land dat vandaag faalt? I'm not impressed. Ik ben niet onder de indruk. The mother of democracy has no money. De moeder van de democratie heeft geen geld. Applaus. And this is why En dat is waarom everybody's afraid. iedereen bang is. If mother dies, Als moeder all the dood, children die. gaan alle kinderen dood. Ideas. Ideeën. Ideas. Ideeën. Read my lips. Lees mijn lip. Ideology. Ideology. Ideologie. Ideology. Ideologie. I am studying ideology. Ik studeer ideologieën. That means you're studying other people's ideas. Dat maakt dat je de ideeën van andere mensen bestudeert. You're so dumb, you don't even have your own ideas. Je bent zo dom, je hebt niet eens eigen ideeën. And we think we are so intelligent. En we denken dat we zo intelligent zijn. And God is laughing. God lacht. Socialism Het socialisme didn't work. werkt niet. Nazism Nazisme didn't work. werkte niet. Fascism Fascisme didn't work. werkte niet. Communism Communisme didn't work. werkte niet. Democracy Democratie ain't working. werkt ook niet. Okay, what's next? Anybody got a next one? Heeft er nog iemand een idee? Don't mention capitalism. It's the worst one. Geen kapitalisme noemen, dat is het ergste. Because capitalism needs poverty to exist. Want kapitalisme heeft armoede nodig om te kunnen bestaan. I have a degree in business. Ik heb een opleiding, een I'm graad very in smart. I'm a zakenleven. smart man. Ik ben een hele slimme I got vent. a master's degree in business administration. Ik heb een master's degree in zakenadministratie. I understand economics. Ik begrijp de economie. I have 5 companies. Ik heb 5 bedrijven. Democracy and capitalism cannot work. Democratie en kapitalisme kunnen niet werken. This is why I teach the kingdom of God. Daarom onderwijs ik het koninkrijk van God. God's idea. Gods idee. Let me talk to the pastors for a minute. Laat me tot de voorganger spreken. Oh. Okay. You must write this down. Everybody write this down. Iedereen schrijft het op. An idea Een idee is a concept. is een concept. So if your idea is wrong, Dus als je idee fout is, your concept is wrong. is je concept fout. If your concept is wrong, Als je concept fout is, then your belief is wrong. dan is je geloof fout. If your belief is wrong, Als je geloof fout is, then your theology is wrong. dan is je theologie fout. If your theology is wrong, Als je theologie fout is, then your philosophy is wrong. dan is je filosofie fout. If your philosophy is wrong, Als je filosofie fout is, then your life is wrong. dan is je leven fout. Philosophy means way of life, Filosofie betekent manier van leven. the way you think. De manier waarop je denkt. So my question to you pastors is this.
Mijn vraag aan jullie voorgangers is de volgende. Where did you get your ideas from? Waar heb je je ideeën vandaan? People ask me, Dr. Munroe, what do you do? De mensen vragen mij, Dr. Munroe, wat doe je? And I tell them, I dispense ideas. Ik reken af met ideeën. That's all. I attack your ideas. Ik val jouw ideeën aan. Because if your ideas are wrong, Want als je ideeën verkeerd zijn, your life is wrong. dan is je leven fout. Take a deep breath. Neem een diepe zucht. Okay. Because I want to show you how important ideas are. Want ik wil je laten zien hoe belangrijk ideeën zijn. John chapter 1. Johannes hoofdstuk 1. You turn there. John chapter 1. Slaat op. Let's read the Constitution. Laten we de grondwet lezen. John chapter 1. Johannes hoofdstuk 1. John chapter 1 says, Zegt, in the beginning was the Word. in het begin was het woord. And the Word was God. En het woord was God. And the Word was with God. En het woord was met God. And the same Word was in the beginning with God. En hetzelfde woord was in het begin met And God. all things were made by the Word. En alle dingen zijn gemaakt door het woord. And verse 12 En vers 12. says, and the Word became flesh. En het vers 12 zegt, en het woord is vlees geworden. Okay. Write the word down. Schrijf het woord op. The whole chapter is about the Word. Het hele hoofdstuk gaat over het woord. I will give you the meaning of the word. Ik zal je betekenis van het woord Of course, geven. you intelligent philosophers know what the word means. Want je weet natuurlijk als intelligente You great bishops filosofen and wat het woord pastors, is. you know what the word means. Jullie zijn voorgangers, You are dus je intelligent weet- people, so Je bent I'm intelligente not talking mensen. to you. You already know what it means. Je weet precies wat het betekent. Oh, great pastors. Allemaal goede You know what logo, you know, the word. The word means L-O-G-O-S. Write it down. That's the word. L-O-G-O-S, dus logos. Logos. But do you know what logos means? Maar weet je wat logos Here's what it betekent? means. Weet je wat het betekent? Write it down. Schrijf It het op. means expressed idea. Uitdrukking van een idee. Expressed idea. Een uitdrukking van een idee. So when you read this verse, Dus als je dit vers leest, you must read it differently now. moet je het nu anders gaan lezen. In the beginning In het begin was God's expressed ideas. was het idee van And God. God's ideas was with God. En het idee van God was met And God. God's ideas are God. En die ideeën van God And zijn all God. things were made by God's ideas. En alle dingen zijn gemaakt door de ideeën van God. And God's ideas became flesh. En die ideeën van God zijn vlees geworden. That's the original meaning of the word. Dat is het originele betekenis van het woord. You see, God knows Je weet dat God weet that the most important thing the earth needs dat het meest belangrijke wat de aarde nodig heeft, is not power, is niet macht, not military might, is geen militaire not macht, armies. geen leger. It needs ideas. Het heeft ideeën nodig. Okay. Think for a minute. Denk met mee. God says, you have a problem. Jij hebt een probleem. And I'm going to solve your problem. En ik ga je probleem oplossen. I'm going to send you an original idea. Ik ga je een origineel idee sturen. Because that's your problem. Want dat is je probleem. You have a new idea. Je hebt een nieuw idee. I'm going to send you the old one. Ik ga je het oude sturen. This is very important. Dit is heel belangrijk. Your problem is you are thinking new. Jouw probleem is dat je denkt dat het nieuw is. The Apostle Paul says, De apostel Paulus zegt, Romans chapter 12. Romeinen Paul 12, says, look, be ye transformed, wordt getransformeerd, not by getting a new mind, niet door een nieuw verstand te krijgen,
Re means to go backward. En her betekent teruggaan. Renew your mind. Hervorm je denken. Renew means to go back to the original mind. Hervorming betekent teruggaan naar het origineel. This is why Dat is waarom everything God does dat alles wat God doet, is a re. is een her. Backward. Het gaat terug. Redeem. Verlossing. Restore. Herstellen. Reconcile. Verzoening. Return. Terugkeer. Reward. Beloning. Renew. Vernieuwen. Come back. Kom terug. God says, I never left you. God zegt, ik heb je You nooit left verlaten. me. You left me. Jij hebt mij verlaten. Come back to the original. Kom terug naar het origineel. So Jesus Dus Jezus is God's original ideas in a man's body. is het originele idee van God in het lichaam van een mens. So when you study the teachings of Jesus, Dus als je het onderwijs van Jezus bestudeert, you are studying the mind of God. bestudeer je de gedachten van God. And the only thing Jesus preached En het enige wat Jezus predikte was the kingdom of heaven. was het koninkrijk van de hemel. That's the original idea. Dat is het originele Not idee. your religion. Niet jouw religie. So what was God's original idea? Dus wat was het originele idee van God? Write them down. Schrijf het op. Number one, to extend the kingdom of heaven to earth. Om het koninkrijk van God uit te breiden. That's all God wanted. Dat is alles wat God wil. Simple idea. Simpel idee. Number two, Nummer 2. to colonize earth with heaven. Om de aarde met de hemel te koloniseren. That's God's idea. Dat is Gods idee. Number three, Nummer 3. to fill the earth with the glory of God. En de aarde te vullen met de heerlijkheid van de hemel. That's it. Dat is het. Simple idea. Een simpel idee. And this is very clear in Genesis. En dit is heel duidelijk in Genesis. God says, God zegt, I made the heavens and the earth. ik heb de aarde en de hemel And gemaakt. then he says, En dan zegt hij, let us make man, laat ons mensen maken. our children, Onze in kinderen. our own image and our likeness. Naar onze beeld en in zo'n gelijkenis. Why? Waarom? Let them have dominion over the earth, he says. Laat Let them have dominion over the earth. ze heerschappij hebben over de aarde. That's why God created you, Dat is waarom God jou to geschapen heeft. dominate the earth, Om heerschappij te voeren over de aarde. to fill the earth with his glory. Om de aarde te vullen met zijn heerlijkheid. And God says, En God the zegt, earth shall be filled with the glory of God. en de aarde zal vol zijn van de heerlijkheid van God. That's the idea. Dat is het idee. Now, before we break, Voordat we pauze hebben, I need to tell you what glory is. moet je iets heerlijks vertellen. Glory. Moet ik je vertellen wat heerlijkheid is? Yeah. Write the word glory. Schrijf het woord heerlijkheid op. This is a very important word. Dit is een heel belangrijk woord. God says God zegt, he wants to fill the earth with his glory. hij wil de aarde vullen met zijn heerlijkheid. Notice he said the earth. Let erop dat hij de aarde zegt. The world De wereld, is supposed to be the glory, de wereld is bedoeld om de heerlijkheid te zijn. covering the earth. Die de aarde omhult. Okay. Oké. What does the word glory mean? Wat betekent het woord heerlijkheid? Write this word down. Schrijf het woord op. The Hebrew word, Het Hebreeuwse woord. K-A-B-O-D. K-A-B-O-D. Kabod. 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 Glory. Glorie. Now, what does kabod mean? Wat betekent kabod? Religious people believe Religieuze mensen that the geloven glory means dat de heerlijkheid there's betekent smoke in the room. de rook in de zaal. But the word glory Maar het woord heerlijkheid has nothing to do with smoke. heeft niets te doen met rook.
As a matter of fact, the word glory In feite is het is woord not a religious word. is geen religieus woord. First of all, it means heavy. Allereerst betekent het zwaar. Heavy. Zwaar. Write it down. It means weight. Gewicht. Weight. The word glory also means, write this down, it means imprint. Indruk. Imprint. Indruk. Glory. De heerlijkheid. Imprint. Indruk. Let me show you. Laat me zien. If you put weight on something, Als je ergens gewicht op zet and it is so heavy, en het is zo zwaar, it leaves an imprint. laat het een indruk achter. That's called glory. Dat is wat heerlijkheid is. So glory means impact. De heerlijkheid betekent impact. The earth shall be filled with the glory of God. De aarde zal gevuld worden met de heerlijkheid van God. The weight of God. Het gewicht van God. The imprint of God De indruk van will be God. so heavy. Dat het zo zwaar It is leaves an imprint. dat het een definitieve indruk achterlaat. The word glory means culture. En de woord heerlijkheid betekent cultuur. Schrijf het op. Countries manifest themselves through culture. Landen manifesteren zichzelf door hun cultuur. So the culture of a country Dus de cultuur van een land is its glory. is zijn heerlijkheid. So the Dutch Dus de Nederlanders, kingdom het koninkrijk, invaded an island, hebben een eiland in bezit genomen. Curaçao. Curaçao. The Dutch are in Europe. De Nederlanders zijn in Europa. Curaçao is way in the Caribbean, En de Curaçao ligt heel ver far weg from the kingdom. in het Caribisch gebied. Ver van het koninkrijk. The Dutch De Nederlanders invaded Suriname. hebben Suriname Suriname is ingezet. far from the kingdom. Suriname is heel ver van het koninkrijk. But they took their glory. Maar ze hebben hun heerlijkheid genomen. So we have African people Dus we hebben Afrikaanse mensen speaking Dutch. die Nederlands spreken. Impossible. Dat is onmogelijk. It's called impact. Het heeft een indruk. Say with strength. Impact. Impact. Thank you. It's called imprint. Het is indruk. When you study history, Wanneer je de geschiedenis bestudeert, they always use this term. gebruiken ze altijd deze term. The glory of Rome. De heerlijkheid van Rome, de glorie van Rome. The glory of Greece. De heerlijkheid van Griekenland. What do I mean? Wat betekent The dat? culture of De Rome. cultuur. This is not about religion. Dit gaat helemaal niet over religie. It's about the impact of a kingdom Het gaat over de impact van een on a koninkrijk. colony. Op een kolonie. And God said, En God zegt, the earth shall be filled. en de aarde zal gevuld zijn. Say with strength. The earth shall be filled De aarde zal gevuld zijn with my imprint. met mijn indruk. When you go to Suriname, Als je naar Suriname gaat, you think you are in Holland. denk je dat je in Nederland You don't bent. need to go to Holland Je hoeft niet naar to Nederland te see gaan. Holland. Of Nederland. Go to Nederland- Suriname. Ga naar Go to Suriname. Curaçao. Ga naar They Curaçao. speak, Ze spreken, they eat, ze eten, they build the roads, Ze they bouwen- build the buildings, ze bouwen de just gebouwen. like Holland. Net zoals in Why? Nederland. Waarom? Imprint. Indruk. Are you ready? Ben je klaar? So you don't need to go to heaven to see heaven. Het is dus niet nodig om naar de hemel te gaan om de hemel te zien. Jesus said, Jezus zegt,
The kingdom of heaven has arrived. Het koninkrijk van de hemel is gearriveerd. And that's why, oh boy. Dat is waarom. I must be careful of the words I Ik moet use. heel voorzichtig zijn met de woorden die ik gebruik. Because the words do not mean the same thing. Want woorden zijn niet hetzelfde. I will take a chance. Ik neem een risico. That is why the church exists in Holland. Daarom is waarom de kerk bestaat in Nederland. Not to create a religion, Niet om religie te scheppen, but to bring a culture of heaven in Holland. maar een cultuur van de hemel in Nederland te brengen. But we are useless. Want we zijn We are nutteloos. useless. We zijn nutteloos. Because we have a religion. Omdat we religie zijn. We teach Wij onderwijzen church doctrine. doctrines in de kerk. No impact. Geen indruk, geen impact. Hallelujah. Halleluja. You know why I like this church? Weet je waarom ik van deze kerk hou? This embassy. Deze It's a ambassade good embassy. is een goede This is the ambassade. secretary. Die is dus de State. minister. Secretary of State. Yeah. De minister van Binnenlandse Zaken. This is his embassy. Deze You ambassade. know why I like them? Waar je ook zo hou. They have a program. Ze hebben They have a program een programma that's impacting drug addicts. die indruk heeft op drugsverslaafden. That's impact. Heeft impact.